De gemeente Ljouwert en de brandwacht houden dit jaar voor het eerst een grote brandpreventieactie voor studenten. Ze doen dit naar aanleiding van de brand op de kelders verliezen hier, waarbij een student om het leven kwam. Nood het nieuwe studiejaar haast uiteenzet, worden de studenten opzocht bij verschillende introductieactiviteiten. Want benammen bewustwording kan een protte leed voorkomen. Een student is natuurlijk bezig met zijn studie, het uitgaansleven, dus de brandveiligheid is wel vaak iets wat op een lager pitje staat. Dus ja, dit is een unieke kans voor ons om een grote groep van deze mensen te bereiken. In een tente in de Ljouwerter binnenstad kunnen de studenten onder andere ondervinden hoe je in een huis vol reek het paard naar boeten vinden kennen. De brandwacht denkt dat juist de dramatische brand van verliezen hier de studenten bewuster maakt van mogelijke risico's in haar wente. Iedereen blijft dit natuurlijk in zijn geheugen gegrift. En het is een dramatische gebeurtenis. En wanneer het een van de mensen treft die je kent, nou ja, dan zal de boodschap wellicht iets beter blijven hangen. En ook het bewustzijn dat je iets moet doen aan je veiligheid, dat er een groot stuk bij je eigen verantwoordelijkheid ligt. Jonkenpreventie is de gemeente op dit stuit ik nog druk dwande met controle van studentenwenningen in de stad.